Welkom in Lubach, mijn naam is Arjen. Groot nieuws uit Den Haag. Rob Jetten heeft zijn kabinet rond namen van ministers en staatssecretarissen bekend. Nou, daar hebben we het straks over. Maar eerst toch nog even naar onze huidige premier, Dick Schoof. Want ik plaag hem vaak een beetje omdat hij de hele tijd gaat hardlopen terwijl de wereld in de fik staat. Maar eerlijk is eerlijk, dit weekend was hij toch echt op werkbezoek. Bij de winterspelen in Milaan. Sport kijken dus. Hoe lang bleef hij daar? Hoe lang blijft u? Nou, ik blijf een dag. Ik ga vanavond weer terug. Overigens omdat ik morgen zelf weer een halve marathon ga lopen. Maar ja. Nog 2 weken, mensen, nog 2 weken. En 6 halve marathons waarschijnlijk. Maar goed, oké. De nieuwe kabinetsploeg is dus bekend. En wat mij meteen opviel, Van den Brink wordt vicepremier namens het CDA. Wauw, Thijs van den Brink, dat gaat hard. Was het niet gisteren nog dat hij met zijn gereformeerde herenfiets van het Mediapark vertrok? Wij allemaal zwaaien. Dag Thijs, dag, veel geluk in de Kamer. En nu al vicepremier... Wat? Het is Bart van den Brink. Bart van den Brink, sorry. Wie de fuck is dat? Wat heeft die man nou helemaal gepresenteerd in zijn leven? Hashtag Team Thijs. Nou, oké. Nog een opvallende nieuwe naam in het kabinet. Eleanor Boekholt O'Sullivan. Zij heeft jarenlang bij Defensie gewerkt. Ze is zelfs luitenant-generaal als eerste vrouw in de Nederlandse krijgsmacht. Super vet. Die wordt natuurlijk minister van Volkshuisvesting en Ruimtelijke Orde. Dan krijgen we dus een generaal op wonen. Op de plaats, woon! Presenteer, huurcontract. Oké, ook las nog een leuk feitje over O'Sullivan. Zij ontmoette haar man bij een cursus parachutespringen. Wauw, haar man kon gewoon echt de openingszin gebruiken. Deed pijn toen je uit de hemel viel. O'Sullivan die gaat het kabinet in namens D66, net als Sjoerd Sjoerdsma. Die wordt minister voor Buitenlandse Handel en Handelsma. D66 krijgt ook landbouw. En dat is natuurlijk best een beetje een spannend departement. Zeker voor een D66er. Want die zijn niet heel geliefd bij de boeren. Vandaag werd bekend wie dat gaat doen. Jamie van Essen. Hij is nu nog wethouder in Deventer. En dit nieuws was net 13 minuten bekend. En toen al tweette Caroline van der Plas dit. Jamie van Essen, D66, minister van Landbouw. Geen tot amper ervaring op landbouw, wel op klimaat, afval, energie en circulaire economie. Riemen vast. Afval? Moet dat ook al op het woke-lijstje? Afval? Ja, Caroline, de minister kan niet altijd een landbouwlobbyist zijn. Nou, vandaag werd ook de nieuwe staatssecretaris van Infrastructuur bekend, Annette Bertram. Zij is nu nog topambtenaar. Gebeurt dat vaak? Een topambtenaar die de politiek ingaat. Is dat bijzonder eigenlijk, Lilianne Ploemen? Een topambtenaar in Nou ja, we hebben Dick Schoof. Ja, we hebben inderdaad Dick Schoof, ja. Wrijf het er maar in. En er zijn natuurlijk ook mensen die geen minister worden, zoals CDA-leider Henry Bontebal. En daarvan wisten we al dat hij waarschijnlijk in de Kamer zou blijven. Twijfelde hij daar nog aan? Toch nog heel even checken. U ging niet het kabinet in? No way. Deze jongen gaat fractievoorzitter worden. En no way. Oké, nou, Bontebal vindt het dus wel prima om geen minister te worden. Maar anderen balen wel dat ze niet zijn gevraagd. Zoals D66er Jan Paternotte. Die wou minister worden, maar hij moet in de Kamer blijven om de fractie te leiden. Baalt u dat u geen minister of staatssecretaris wordt? Nou, ik had zeker geen nee gezegd tegen een ministerschap. Maar er is een heel clement beroep gedaan op mij om nu deze rol te pakken. Een ministerschap zou ik ook geen nee tegen hebben gezegd. Maar er is een duidelijk beroep gedaan en dan denk ik, dan moet je dat ook doen. Oh, zielig. Hij kijkt als iemand die op de tassen moet passen terwijl de rest in de pietel gaat. Toch? Is er niet toch nog 1 klein ministerspostje ergens voor Jan? Of kan hij staatssecretaris worden of zo? No way. Oké, helder. Ja, voor de nieuwe...